Nou, ik wie zoon hier en ik wie op vakantie in Denemarken. En we gaan een de Tour beklimmen. En nou, we winnen dus in de Tour en ik zie voor de eerste keer een tjerkenklok. Nou, ik wie gelijk onder de indruk, dus ik ging mijn hart vragen van wat is dat nou precies? Ja, dat is de tjerkenklok die wij altijd in het dorp jaren, dus dat was best wel interessant, vond ik. Ik heb wel klokken gezien, ik kwam uit 14 of 1300 en dat die dan echt heen en weg gingen en dat ze die de touring kregen, hè, dat is best wel zo'n gewicht wat erop zit. Dat is heel bijzonder, ja, vind ik. Ik ben nu bij de Stichting Oude Friese Tjerken. Ik ben in opdracht geef ik de klokkenfilm van de stichting bij ik. En dan zetten hun op een site om een beetje de klokken te promoten hier in Friesland. Ik dacht, ik vreeg hun gewoon een keer op een mail van, mag ik gewoon een klokkenfilm? Nou, ze zijn ja, geweldig, stuur dan het filmpje even daar en dan zetten ze dat op hun site. Wat moet je al je bij je hebben als je een tjerkenklok filmje willen? Nou ja, dat is heel duidelijk. Ik heb hem meenemen. En ik heb in mijn telefoon heb ik een soort van hoeske. Nou ja, hier heb ik dus eerdopjes op dien om het gloed te beschermen van de telefoon en dat het opnamerecorder van de telefoon goed bloot. Want ik heb natuurlijk wel heel veel decibel erin. Dus vandaar. Nou, ben ik kwaad, ga ik naar Burgwerd en naar West Ham, al wel wat 4 voet. Maar ik vind het wel heel erg leuk om te doen. Ja. En ben het al je van die lastige klimpartijen? Nou, dat valt reuze mooi. Ja, dat valt reuze mooi. Hier is het wel heel erg extreem gevaarlijk, maar in oren tjerken het heel los. Nou, het liep me wel heel erg leuk om klokkenadviseur te worden. Om de klokken te restaureren, want alle klokken in Friesland zijn geroofd. Nou, het is het 1943 omzetten in geweren en kogels. En hebben ze hem al hier omsmolten naar kogels dus. Dus hier hebben we een nieuwe klok gekregen, omdat die orenklok dus geroofd is en nooit weer waarom is gekomen. En nou, het liep me wel erg leuk om weer echt die klokken weer op elkaar te zetten, zo hoe het vroeger ik wel wat hier. Ja, klopt. Ik speel orgel, ja. Ja, klopt. Ik begin een orgeltje of van een rommelmarkt. En nou, dat stond daar al heel lang en ik speelde al een trompet. En ik dacht, nou, dan ga ik een keer bij hoe dat dan werkt. Nou, speel ik dan wel in Tjerkens eerst en ik heb voor het team mijn eerste concert doen hier, dus dat vind ik wel een heel succes.